Nummer 1, Ofreya Sinne van Aurum met Amazone Nicole Brummel.
Ja, we hebben gekeken naar de proef van Ofreya met Nicole. Een sympathiek beeld. Maar die is ook heel erg attent. Zo attent dat er nog wel wat spanning was. Wat nog wel een beetje tegen je gebruikt wordt. En daardoor hield hij zich nog te veel vast in de bovenlijn. Eigenlijk een beetje de gehele proef. De stap is wel zuiver, maar toch een beetje beperkt. De draf heeft veel houding, is ook wel lichtvoetig. Verruimen doet hij nog wat moeizaam. En wat trit in de benen, maar er is nog wat kracht en draagkracht hierin. De galop is een fijne galop, heeft tact, heeft balans. Houdt een beetje nog het kruis iets hoog, maar toch, het gaat ook wel gemakkelijk af. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap is een 6, draf 6,5, galop 7, houding balans 7, souplesse 6,5, schakelen 7, impuls 7, totaalscore van 73,5. Wij gaan door met nummer 2, Jitske van de, en dat wordt een moeilijke naam voor ons, met Ludo van der Weijden. Als je zover bent, Ludo, mag je starten.
Ja, hallo. Ja, we hebben gekeken naar nummer 2, Jitske van Comaude met Ludo van der Weijden. Een mooi type, sympathiek beeld geeft het paard ook. Hij laat zich ook plezierig rijden. Het is wel een hele constante verrichting, maar ja, mist nog in de draf en in de galop nog een beetje kracht en draagkracht. Dus een stap is ruim en losgelaten. Dat is best een fijn beeld. De draf, daar zou hij nog wat meer zweefmoment mogen hebben en draagkracht. En het verruimen, dat gaat hem nog wat moeizaam af. Met de draf heeft hij wel een constante houding. Dat heeft hij ook in de galop. Steeds een constante houding, maar blijft een beetje vlak in die galop. Weinig sprong nog en zweefmoment. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap is een 7, draf 6,5, galop 6,5, houding balans 7, souplesse 6,5, schakelen 7, impuls 7,5. Komen op totaal op 75 punten. We gaan nu kijken naar nummer 3, Maan van der Brillenhof met Isabelle Vromans. Isabel, als je er zover bent, dan mag je starten.
Ja, we hebben gekeken naar proef nummer 3 van Maan van het Brillenhof. Een rijkelijke merrie met maat en formaat. Die zich heel gemakkelijk door die proef laat rijden. In een goede houding. Heel veel lossigheid heeft in zijn lichaam. De stap staat in zijn breekpunt bij hem. En daar is hij niet zuiver in. En daar is hij daar geen tact in. De trap heeft veel ruimte afdruk. Iets stuwend achter, maar kan heel goed schakelen en verruimen. En wordt in een mooi rustig tempo getoond. De galop, met name de linkergalop, heeft veel ruimte en een mooie drietakt. De rechtergalop is wat moeizamer om ritme te houden. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap 5,5. De draf 8. De galop 7,5. Houding balans 7,5. Souplesse 7,5. Schakelen 7. Impuls 8. Geeft 79,5 punten. We gaan nu zo kijken naar nummer 4. Murkje van Jermsen met Thea Dijkstra. Thea, als je zover bent, zo, dan mag je starten.
Ja, we hebben naar de proef gekeken van Werkje van Weert, Jernsum, met de heer Dijkstra. Het paard geeft in de hele proef een heel sympathiek beeld. Met veel souplesse. Het is toch een beetje zelf neerwaarts gebouwd, maar lijkt heel goed bewerkbaar. Het heeft een hele fijne stap, heeft veel goede tact en ruimte. De stap mag op zich wat resoluter. De draf heeft een goede houding, ook een beetje veel schwung in de draf, een goede manieren. Het wordt ook in een rustig tempo voorgesteld en kan hierin ook schakelen zonder echt hard te gaan. Dat het een race tempo wordt. Hij blijft daar rustig in. Achterbeen zou misschien, het sluit wel goed aan, dan zou de draf nog iets meer tot dragen mogen komen. De galop is rustig, met name de linkergalop, ook weer een rustige houding, ook weer een rustig tempo. De rechtergalop, daar ploft hij iets in, maar heeft toch wel ruimte en ook wordt dit weer met een rustig tempo voorgesteld. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. Het paard lijkt heel veel souplesse te hebben in alle gangen. De stap 7,5, omdat hij resoluter mag stappen. De draf een 8, de galop een 8, houding en balans een 8, souplesse een 8. Wat vervelend of niet? Schakelen een 8, impuls een 8, 87 punten. Gefeliciteerd.
Ja, we hebben gekeken op een 5 van Anna van het Regenhoorn met Iris Klein. Een attentpaard die een heel fijn beeld geeft in het werk. Het lijkt er ook plezier in te hebben. En met name in de draf. En heel mooi uitgebalanceerd, heel veel ritme en tact. De stam, die is actief, zuiver. We zouden daarin nog wat meer lichaamsgebruik mogen hebben. De draf is lichtvoetig, het balans, kan verruimen en schakelen. Mooi uitgebalanceerd in de draf. We zouden het verruimen nog weer meer op het achterbeen mogen blijven. Dan duimt er nog wat voorover. De galop, goede balans en ritme. Zowel de linkergalop als de rechtergalop. Goede balans en ritme. We houden daar in het kruis wel wat op. Dan zou hij daar nog iets meer mogen dragen. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 7, draf 7,5, de galop 6,5, houdingbalans 8, souplesse 7, schakelen 7,5, impuls 7,5, eindtotaal van 80 punten. Gefeliciteerd.
Ja, we hebben gekeken naar proef nummer 7, Yveske van Galinga Staten. Oh, Dirkje. Sorry, ik kijk verkeerd. We hebben gekeken naar Dirkje met Ine Zeeburg. Paard netjes voorgesteld. Geeft ook nog best wel een sympathiek beeld in zijn totaliteit. We denken ook dat het een beetje een bomproef paard is. Die nergens naar kijkt. Die moest nog wel een beetje, zo links en rechts, een beetje aan duwen om aan de gang te houden. Maar de stap, wat vinden we van de stap? Is wel ruim. Houdt daar nog wat de rug vast. Zou even mooier vanuit het achterbeen door mogen treden. De draf is heel actief. Hij kan ook voldoende schakelen. Een beetje hoog bewegingsritme erin. En dat heeft natuurlijk ook te maken met nog wat met het draagvermogen in het achterbeen. De galop is gemakkelijk, heeft wel ritme, zowel links als rechts, maar is nog wel een beetje neerwaarts. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. Voor de stap een 7, draf een 6,5, galop een 6,5, houding en balans 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 6,5, kom op een totaalscore van 73,5. We gaan nu kijken naar nummer 7, Yveske van Galinga Staten met Willem Joëzer de Jong. Succes!
Ja, we hebben gekeken naar de proef van nummer 7, Yveske van Galinga-Staten. Het paard wordt netjes voorwaarts voorgesteld. Netjes op de plek, overal. En dus daar zit er niet in. Maar het hele beeld is wat duwerig. Een beetje naar de voorhand toe. In een hoog ritme. De takt, of de stap, is niet altijd taktzuiver. Geeft hierin een wisselend beeld. En heeft ook wat moeite nog met de viertakt. De draf. Er zou wat meer tot draagkracht mogen komen. Heeft hierin een wat hoger stuwend ritme. En de houding vaak wat diep. Het achterbeen blijft dan in dat hoge ritme vaak veelal achter de massa. De galop, wat een hoge tempo en een hoog ritme. Het achterbeen zou er wat meer op mogen springen. En dat is je soms ook nog weer wat neerwaarts. Dus moet je ook weer te veel ervoor houden. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap 5,5. De draf 6. Galop 6. Houding balans 6. Souplesse 6. Schaken 6,5. En impuls, dat heeft ook een stukje met het gereden zijn, het braaf gereden zijn, is een 7. Komen we bij een eindtotaal van 66,5. Wij gaan nu naar proef 8. Wolkje Wille T met Christina Dijkstra.
Ja, we hebben gekeken naar proef van nummer 8, Wolkje Wille T. Gereden door Christina Dijkstra. Een paard met heel veel houding en power, heel veel looplust. Dat is ook heel gretig in het werk. De stap is zuiver, actief, veel ruimte. Heeft daarin ook een goede houding. Hij hoeft niet zo laag in die overhalshouding te lopen om een mooie stap te laten zien. Lekker soepel en daarin ook nog een overstap. De draf, goede houding, heeft ruimte, souplesse. Draagkracht zou wat beter mogen, want ik vind het toch wel iets in een hoog ritme lopen. En toch een fractie stuwend. Alleen dan bij het verruimen, dan sluit die achter wel weer goed aan. Ja, dus wat hebben we daar meegenomen? De galop, dat is eigenlijk een beetje zijn minste gang. Dan stuit die wat, dan houdt ook daarin te veel de rug vast. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 9. De draf een 7,5. De galop een 6. Houding en balans een 8. Souplesse een 7,5. Schakelen een 7. Impuls een 8. Ook het gereden zijn, de activiteit. De manier van door de baan heen gaan. Dus daarvoor die 8. Totaalscore van, wat denk je? 83 gram. Gefeliciteerd.
Ja, we hebben gekeken naar Alkje B met Jelme Ketelaar. Het hele gebeuren, een actief paard. Met, die de overgang goed kan maken, ook schakelvermogen heeft en daarin ook mooi opwaarts blijft. Het is een heel prettig beeld om naar te kijken, lekker lichtvoetig. De stam, dat is een beetje een breekpunt. Dat is allemaal net aan. Het is wel zuiver, maar een beetje afgepast, het houdt er niks over. De draf heeft veel houding, lichtvoetig, veel tred in de benen, een beetje hoog ritme bij het verruimen, maar wel weer schoudervrijheid. Maar in het gewone tempo, de gewone draf, de arbeidsdraf, mist hij dan een beetje draagkracht. De galop blijft heel mooi op achterbeen en mooi in het front. De stap, de 6, draf, een 8, galop, 8,5. Houding en balans 8, souplesse 7,5, schakelen 8, impuls 8. Komt op? Nee, 84,5, gefeliciteerd.
Oké, we hebben gekeken naar nummer 17, Jinte RS. Een paard met een mooi model en die de gehele proef een goede houding laat zien. Alleen de kracht, de draagkracht en een stukje zweefmoment in draf, in galop, ja, dat is beperkt. De stap is actief, zou even wat meer lichaamsgebruik mogen hebben. Ook wat meer ruimte daarin, er staat er wel een beetje kort in. De draf is een hoog ritme, wel een goede houding, maar met vooruit ook moeite. En tikt hier ook veel aan in de ijzers. De galop ook weer wel een houding, maar erg gehaast, weinig zweefmoment. Hele verrichting, constante houding, maar mist in alles nog de souplesse en de draagkracht. We zijn tot de volgende cijfers gekomen, de stap 6, draffen 6, galoppen 6, houding, dat vinden we toch nog wel een 7. De souplesse 6, het schakelen 6,5, impulsroute 6,5, is 69.
Ja, we hebben gekeken naar nummer 16, Oebele van de Lietse Generaal. En nog een paar wat erg jeugdig aandoet. Geeft wel een actief beeld. Hij heeft ook nog wel een bepaalde souplesse in het lichaam. Loopt ook nog wel gemakkelijk. Maar mist nog de kracht. Dan krijg je alles, komt dat een beetje naar voren. De stap is lekker ruim. Ook soepel. Zal nog een fractie actiever kunnen. Draf laat hij wel souplesse zien. Maar zou bij de verruiming wat meer opwaarts komen zijn. Het achterbeen is voldoende actief. Maar mist daarin nog wat draagkracht. En dat komt een beetje naar voren in de houding. Vaak vooroverduikt. De galop in voldoende ritme is dan wel lekker lichtvoetig. Maar ook hier weer zou hij meer opwaarts mogen lopen. Spreekt wel weer gemakkelijk aan. En heeft ook wel voldoende ruimte erin. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 7, de draffen 7, klop 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7, kom op 75 punten. Dan gaan we nu naar nummer 15, Jana van Serena. Dat is nog wel bij de staat.
Goed, we hebben gekeken naar nummer 15. Gianna van Sineda. Merk met veel uitstraling, mooi front. Ja, die ook zeer gretig is in de bewegingen. En vooral ook actief is in alles. En de stap. Veel buiging in het achterbeen, maar je zou daarin in alles nog wat meer lichaamsgebruik mogen hebben en wat buigen. De draf, veel houding, hij heeft momenten dan stijgt hij echt op. Met een sterk achterbeengebruik, veel buiging, veel techniek in de benen, maar soms wat hoger tempo en wat hectisch in de manier van lopen. De galop is wat gehaast, zo achter wat meer onbewogen treden, meer rust uitstralen, hij is wel weer opwaarts in de galop. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 6,5, de draven 7,5, de gloppen 7, houding en balans 7, souplesse 7, schakelen vinden we heel goed van hem, met name het achterbeengebruik 7,5, impuls 7,5, 78 punten.
We hebben gekeken naar Ietske van der Klei. Mooie merrie, een mooi front. Loopt in een heel mooi tempo door de baan. De stap is heel actief, overtuigend. Met ruimte, maar zou wel wat meer overstap mogen hebben, maar komt wel vanuit de schouder. De draf, een goede houding, kan in een mooi rustig gedragen draf ook weer heel mooi verruimen. Heeft een beheerstempo met een mooi schakelvermogen. De galop, veel sprong en balans. Zo bij de linkergalop wat meer opwaarts mogen. De rechtergalop gaat wat makkelijker af, wat hoger in de houding, wat meer houding. Goede sprong, goede balans en een juist tempo wat erbij past. We zijn tot dus op volgende cijfers gekomen. De stappen 7, draf 7,5, galop 7,5, houding 7,5, souplesse 7,5, schakelen 7,5, impuls, en dat heeft dus te maken, tempo, houding, stukje gedragenheid, en 8, komt op 82 punten.
Nummer 1, Ofreya Sinne van Aurum met Amazone Nicole Brummel.
Ja, we hebben gekeken naar de proef van Ofreya met Nicole. Een sympathiek beeld, maar die is ook heel erg attent. Zo attent dat er nog wel wat spanning was. Wat nog wel wat een beetje tegen je gebruikt wordt. En daardoor hield hij zich nog te veel vast in de bovenlijn. Eigenlijk een beetje de gehele proef. De stap is wel zuiver, maar toch een beetje beperkt. De draf heeft veel houding, is ook wel lichtvoetig. Verruimen doet hij nog wat moeizaam. En wat trit in de benen, maar er is nog wat kracht en draagkracht hierin. De galop is een fijne galop, heeft tact, heeft balans. Houdt een beetje nog het kruis iets hoog, maar toch, het gaat ook wel gemakkelijk af. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap is een 6, draf 6,5, galop 7, houding balans 7, souplesse 6,5, schakelen 7, impuls 7, totaalscore van 73,5. Wij gaan door met nummer 2, Jitske van de, en dat wordt een moeilijke naam voor ons, met Ludo van der Weijden. Als je zover bent, Ludo, mag je starten.
Ja, hallo. Ja, we hebben gekeken naar nummer 2, Jitske van Comaude met Ludo van der Weijden. Een mooi type, sympathiek beeld geeft het paard ook. Hij laat zich ook plezierig rijden. Het is wel een hele constante verrichting, maar ja, mist nog in de draf en in de galop nog een beetje kracht en draagkracht. Dus een stap is ruim en losgelaten. Dat is best een fijn beeld. De draf, daar zou hij nog wat meer zweefmoment mogen hebben en draagkracht. En het verruimen, dat gaat hem nog wat moeizaam af. Maar de draf heeft hij wel een constante houding. Dat heeft hij ook in de galop. Steeds een constante houding, maar blijft een beetje vlak in die galop. Weinig sprong nog en zweefmoment. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap is een 7, draf 6,5, galop 6,5, houding balans 7, souplesse 6,5, schakelen 7, impuls 7,5. Komen op totaal op 75 punten. We gaan nu kijken naar nummer 3, Maan van der Brillenhof met Isabelle Vromans. Isabel, als je er zover bent, dan mag je starten.
Ja, we hebben gekeken naar proef nummer 3 van Maan van het Brillenhof. Een rijkelijke merrie met maat en formaat. Die zich heel gemakkelijk door die proef laat rijden. In een goede houding. Heel veel lossigheid heeft in zijn lichaam. De stap staat in zijn breekpunt bij hem. Daar is hij niet zuiver in. Daar is hij daar geen tact in. De trap heeft veel ruimte afdruk. Iets stuwend achter, maar kan heel goed schakelen en verruimen. En wordt in een mooi rustig tempo getoond. De galop, met name de linkergalop, heeft veel ruimte en een mooie drietakt. De rechtergalop is wat moeizamer om ritme te houden. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap 5,5. De draf 8. De galop 7,5. Houding balans 7,5. Souplesse 7,5. Schakelen 7. Impuls 8. Geeft 79,5 punt. We gaan nu zo kijken naar nummer 4. Murkje van Jermsen met Thea Dijkstra. Thea, als je zo van bent zo, dan mag je starten.
Ja, we hebben naar de proef gekeken van Werkje van Weert Jernsum met de heer Dijkstra. Het paard geeft in de hele proef een heel sympathiek beeld. Met veel souplesse. Het is toch een beetje zelf neerwaarts gebouwd, maar lijkt heel goed bewerkbaar. Het heeft een hele fijne stap, heeft veel goede tact en ruimte. De stap mag op zich wat resoluter nog. De draf heeft een goede houding, ook een beetje veel schwung in de draf, in goede manieren. Er wordt ook in een rustig tempo voorgesteld en kan hierin ook schakelen zonder echt hard te gaan. Dat het een race tempo wordt. Hij blijft daar rustig in. Achterbeen zou misschien, het sluit wel goed aan, dan zou de draf nog iets meer tot dragen mogen komen. De galop is rustig, met name de linkergalop, ook weer rustige houding, ook weer rustig tempo. De rechtergalop, daar ploft hij iets in, maar heeft toch wel ruimte en ook wordt dit weer met een rustig tempo voorgesteld. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. Het paard lijkt heel veel souplesse te hebben in alle gangen. De stap 7,5, omdat hij resoluter mag stappen. De draf een 8, de galop een 8, houding en balans een 8, souplesse een 8. Wat vervelend of niet? Schakelen een 8, impuls een 8, 87 punten. Gefeliciteerd.
Ja, we hebben gekeken op een 5 van Anna van het Legerhoorn met Ian Klein. Een attentpaard die een heel fijn beeld geeft in het werk. Het lijkt er ook plezier in te hebben. En met name in de draf. En heel mooi uitgebalanceerd, heel veel ritme en tact. De stam, die is actief, zuiver. We zouden daarin nog wat meer lichaamsgebruik mogen hebben. De draf is lichtvoetig, het balans, kan verruimen en schakelen. Mooi uitgebalanceerd in de draf. We zouden het verruimen nog weer meer op het achterbeen mogen blijven. En duimt nog wat voorover. De galop, goede balans en ritme. Zowel de linkergalop als de rechtergalop. Goede balans en ritme. We houden daar in het kruis wel wat op. Zou die daar nog iets meer mogen dragen. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 7, draf 7,5, de galop 6,5, houdingbalans 8, souplesse 7, schakelen 7,5, impuls 7,5, eindtotaal van 80 punten. Gefeliciteerd.
Ja, we hebben gekeken naar proef nummer 7, Yveske van Galinga Staten. Dirkje. Sorry, ik kijk verkeerd. We hebben gekeken naar Dirkje met Ine Zeeburg. Paard netjes voorgesteld. Geeft ook nog best wel een sympathiek beeld in zijn totaliteit. We denken ook dat het een beetje een bomproef paard is, die nergens naar kijkt. Die moest nog wel een beetje, zo links en rechts, een beetje aan duwen om aan de gang te houden. Maar de stap, wat vinden we van de stap? Is wel ruim. Houdt daar nog wat de rug vast. Zou even mooi vanuit het achterbeen door treden. De draf is heel actief. Hij kan ook voldoende schakelen. Een beetje hoog bewegingsritme erin. En dat heeft natuurlijk ook te maken met nog wat met het draagvermogen in het achterbeen. De galop is gemakkelijk, heeft wel ritme, zowel links als rechts, maar is nog wel een beetje neerwaarts. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. Voor de stap een 7, draf een 6,5, galop een 6,5, houding en balans 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 6,5, komen op een totaalscore van 73,5. We gaan nu kijken naar nummer 7, Yveske van Galinga Staten met Willem Joëzer de Jong. Succes!
Ja, we hebben gekeken naar de proef van nummer 7, Yveske van Galinga-Staten. Het paard wordt netjes voorwaarts voorgesteld. Netjes op de plek, overal. En dus daar zit hem niet in. Maar het hele beeld is wat duwerig, een beetje naar de voorhand toe, in een hoog ritme. De takt, of de stap, is niet altijd taktzuiver, geeft hierin een wisselend beeld en heeft ook wat moeite nog met de viertakt. De draf, er zou wat meer tot draagkracht mogen komen, heeft hierin een wat hoger stuwend ritme en de houding vaak wat diep. Het achterbeen blijft dan in dat hoge ritme vaak veelal achter de massa. De galop, wat een hoog tempo en een hoog ritme. Het achterbeen zou er wat meer op mogen springen. En dat is je soms ook nog weer wat neerwaarts. Dus moet je ook weer te veel ervoor houden. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap 5,5. De draf 6. Galop 6. Houding balans 6. Souplesse 6, schaken 6,5 en impuls, dat heeft ook een stukje met het gereden zijn, het braaf gereden zijn, is een 7, komen we bij een eindtotaal van 66,5. Wij gaan nu naar proef 8. Wolkje Wille T met Christina Dijkstra.
Ja, we hebben gekeken naar proef van nummer 8, Wolkje Wille T. Gereden door Christina Dijkstra. Een paard met heel veel houding en power, heel veel looplust. Dat is ook heel gretig in het werk. De stap is zuiver, actief, veel ruimte. Heeft daarin ook een goede houding. Hij hoeft niet zo laag in die overhalshouding te lopen om een mooie stap te laten zien. Lekker soepel en daarin ook nog een overstap. De draf, goede houding, heeft ruimte, souplesse. Draagkracht zou wat beter mogen, want we vinden toch wel iets in een hoog ritme lopen. En toch een fractie stuwend. Alleen dan bij het verruimen, dan sluit die achter wel weer goed aan. Ja, dus dat hebben we daar meegenomen. De galop, dat is eigenlijk een beetje zijn minste gang. Dan stuit hij wat, dan houdt hij daarin te veel de rug vast. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 9. De draf een 7,5. De galop een 6. Houding en balans een 8. Souplesse een 7,5. Schakelen een 7. Impuls een 8. Ook het gereden zijn, de activiteit. De manier van door de baan heen gaan. Dus daarvoor die 8. Totaalscore van, wat denk je? 83 gram. Gefeliciteerd.
Ja, we hebben gekeken naar Alkje B met Jelme Ketelaar. Het hele gebeuren, een actief paard. Met, die de overgang goed kan maken, ook schakelvermogen heeft en daarin ook mooi opwaarts blijft. Het is een heel prettig beeld om naar te kijken, lekker lichtvoetig. De stap, dat is een beetje een breekpunt. Dat is allemaal net aan. Het is wel zuiver, maar een beetje afgepast, het houdt ook niks over. De draf heeft veel houding, lichtvoetig, veel tred in de benen, een beetje hoog ritme bij het verruimen, maar wel weer schoudervrijheid. Maar in het gewone tempo, de gewone draf, de arbeidsdraf, mist hij dan een beetje draagkracht. De galop blijft heel mooi op achterbeen en mooi in het front. De stap, de 6, draf, een 8, galop, 8,5. Houding en balans 8, souplesse 7,5, schakelen 8, impuls 8. Komt op? Nee, 84,5, gefeliciteerd.
Oké, we hebben gekeken naar nummer 17, Jinte RS. Een paard met een mooi model en die de gehele proef een goede houding laat zien. Alleen de kracht, de draagkracht en een stukje zweefmoment in draf, in galop, ja, dat is beperkt. De stap is actief, zou even wat meer lichaamsgebruik mogen hebben. Ook wat meer ruimte daarin, er staat er wel een beetje kort in. De draf is een hoog ritme, wel een goede houding, maar met vooruit ook moeite. En tikt hier ook veel aan in de ijzers. De galop ook weer wel met houding, maar erg gehaast, weinig zweefmoment. Hele verrichting, constante houding, maar mist in alles nog de souplesse en de draagkracht. We zijn tot de volgende cijfers gekomen, de stap 6, draffen 6, galoppen 6, houding, dat vinden we toch nog wel een 7. De souplesse 6, het schakelen 6,5, impulsroute 6,5, is 69.
Ja, we hebben gekeken naar nummer 16, Oebele van de Lietse Generaal. En nog een paard wat erg jeugdig aandoet. Geeft wel een actief beeld. Hij heeft ook nog wel een bepaalde souplesse in het lichaam. Loopt ook nog wel gemakkelijk. Maar mist nog de kracht. Dan krijg je alles, komt dat een beetje naar voren. De stap is lekker ruim. Ook soepel. Zal nog een fractie actiever kunnen. Draf laat hij wel souplesse zien. Maar zou bij de verruiming wat meer opwaarts komen zijn. Het achterbeen is voldoende actief. Maar mist daarin nog wat draagkracht. En dat komt een beetje naar voren in de houding. Vaak vooroverduikt. De galop in voldoende ritme is dan wel lekker lichtvoetig. Maar ook hier weer zou hij meer opwaarts mogen lopen. Springt wel weer gemakkelijk aan. En heeft ook wel voldoende ruimte erin. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 7, de draffen 7, klop 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7, kom op 75 punten. Dan gaan we nu naar nummer 15, Jana van Serena. Dat is nog wel bij de staat.
Goed, we hebben gekeken naar nummer 15. Gianna van Sineda. Merk met veel uitstraling, mooi front. Ja, die ook zeer gretig is in de bewegingen. En vooral ook actief is in alles. En de stap. Veel buiging in het achterbeen, maar je zou daarin in alles wat meer lichaamsgebruik mogen hebben en wat buigen. De draf, veel houding, hij heeft momenten dan stijgt hij erop. Met een sterk achterbeengebruik, veel buiging, veel techniek in de benen, maar soms wat hoger tempo en wat hectisch in de manier van lopen. De galop is wat gehaast, zo achter wat meer een onbewogen treden, meer rust uitstralen, hij is wel weer opwaarts in de galop. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 6,5, de draven 7,5, de gloppen 7, houding en balans 7, souplesse 7, schakelen vinden we heel goed van hem, met name het achterbeengebruik 7,5, impuls 7,5, 78 punten.
We hebben gekeken naar Ietske van der Klei. Mooie merrie, een mooi front. Loopt in een heel mooi tempo door de baan. De stap is heel actief, overtuigend. Met ruimte, maar zou wel wat meer overstap mogen hebben, maar komt wel vanuit de schouder. De draf, een goede houding, kan in een mooi rustig gedragen draf ook weer heel mooi verruimen. Heeft een beheerstempo met een mooi schakelvermogen. De galop, veel sprong en balans. Zo bij de linkergalop wat meer opwaarts mogen. De rechtergalop gaat wat makkelijker af, wat hoger in de houding, wat meer houding. Goede sprong, goede balans en een juist tempo wat erbij past. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 7, draf 7,5, galop 7,5, houding 7,5, souplesse 7,5, schakelen 7,5, impuls, en dat heeft dus te maken tempo, houding, stukje gedragenheid, een 8,82 punten.